Oké. Doen we. Zo. En wat maakt het deze snackbar nou oors dan een snackbar? Ja, we hebben tevreden klanten. Prijsbeleid is ook goed, hè? Kun je dat uitlezen? En een eerlijke prijs. Ja, daar ben de meesten tevreden mee. Hierop even. Meenemen. Zonder augurk weer. Dat je mayo erbij. En een halve kip. Dat wordt hem, hè? Oké. Doen we. Zo. Snackbar heet Snackbar de Tiller. En ik zit hier zelf 34 jaar. En hij bestaat al 41 jaar. Ja, een mooi plekje, hè? Altijd genoeg parkeerplaats, geen probleem. En klopt het dat je in jou toch ook wel een beetje een begrip bist? Ja, dat zeggen ze. Ja. Ik ben bekend, hè. En hoe komt dat? Nou, dat van alles, hè. Nederland 5-1, hè. Je wil even waarom met voetbal in, want ik op de sociale media is de oranje gek te losbarsten. En een snackbarhouder, ik jou het, voorspelt de uitslagen van Oranje op zijn Twitter-account. Ik had het zelf voorspeld 5-1, dus dat zat ook wel even goed. Hey. Dus hebben we even een gokje opzetten, we hebben wat won. Maar dit was nog weer met je hand, dus Nederland-Australië, dat met 7-0. Dat met 7-0, jongens. En dan voorspelst altijd wedstrijden? Nou, Af en toe. Niet altijd. Af en toe. Sportclub Cambuur bereikte voor het eerst in haar historie de halve finale van de KNVB-beker. Iedereen heeft het al dagen over de halve finale tegen AZ. Zoals ook hier in de snackbar van Menno. Morgen gebeurt het, hè? Dan gaan we met 3-1 winnen. Hè? Eerste helft 1-1, daarna 2-1, penalty erbij 3-1. En dan gaan we met 20.000 mensen van Leeuwarden naar de Kuip. En vind je het dan ook wat leuk dat je wel eens wat in de spotlight zit? Ja, dat is wel leuk. Hè? Wij ook nog Twitter, hè? En Facebook af en toe, hè? Ja, wel wat dingen wat ze raden kennen, dan konden er wat winnen. Dus van alles wel. Hè? Ik heb er best wel van. En wat maakt het deze snackbar nou oors dan een snackbar? Goed, ja, we hebben tevreden klanten. Prijsbeleid is ook goed, hè? Kun je dat uitlezen? En een eerlijke prijs. Ja, daar ben de meesten tevreden mee. Want hoe lang ben die prijs niet tussen al net zo? Deze prijzen staan er alweer 3 jaar op. Dit is de oudste klant van ons. De oudste klant, die moest er even opzetten. Kootje, draai die even op. Onze oudste klant. Mooi, hè? Oudste levende klant. Oh ja, hij leeft ook nog. Onze oudste klant. De eerste dag dat ik in 1983 begon, was hij al mijn klant. Hij komt nog steeds bij ons. En wat is er nou zo leuk om hier te werken? Nou, die is altijd alle dagen weer wat anders. Hè? Ja, wel gezellig. Alles komt hier, hè? Want hoe vaak bist je hier? Maandags tot en met zondag. Van 12 tot 12, zaterdag tot en met zaterdag. Zondag van 2 tot 11. Dus bist je er altijd? Ja, ik ben hier altijd. Heeft er wel eens even een keer vakantie? Ja, 3 weken bouwvak. Hè? Ben we dicht. 3 weken dicht.